welkom bij deze tweede aflevering op ons Seppi YouTube-kanaal. Vandaag gaan we u meer vertellen over de verschillende manieren waarop u Seppi kunt gebruiken om uw auto op te laden. Seppi heeft namelijk drie verschillende profielen. De Fast Mode, de Eco Mode en de Eco Plus Mode. We beginnen met de Fast Mode, eigenlijk een beetje een domme mode, want deze manier is vooral bedoeld als u uw auto zo snel mogelijk wilt opladen. Zonder rekening te houden met de opbrengst uit uw zonnepanelen of windturbine. Het is dus gewoon op maximale sterkte opladen en is vooral bedoeld als u 's nachts of in de winterperiode de auto moet opladen. De Eco-mode is de eerste van twee slimme laadprofielen. U kunt instellen hoeveel procent u wilt laden met de zon, in de zomer bijvoorbeeld 50% of op een zonnige dag zelfs 70%. De overige energie wordt dan uit het net gehaald. In de Eco Plus stand wordt er uitsluitend en alleen geladen als er voldoende zonne-energie aanwezig is. Zodra er bijvoorbeeld een wolk voorbij komt, zal het laden stoppen en gaat bij voldoende zonlicht weer verder. Dit is ideaal als u geen haast heeft met laden. Het is een zonnige dag bijvoorbeeld en zo kunt u volledig groen uw auto opladen. Dat zijn in het kort drie verschillende laadprofielen. Meer informatie over de Seppi kunt u vinden op onze website. Of stuur een berichtje hier of op de Facebookpagina. De link daarvan staat in de beschrijving van deze video. En als u ook een van de volgende afleveringen van Seppi wilt zien, kunt u zich het best abonneren op ons kanaal. En druk op het belletje erlangs, dan krijgt u direct een melding zodra er weer een nieuwe video gepost wordt. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video.